Fietsers kunnen over 2 weken lang omlet veilig de N358 bij Serhuizen stekken. Of beter zijn, er droeg onder terugdoeken. De fietstunnel is een belangrijk onderdeel van het hele project. Het maakt naast een veilige verbinding tussen de oostkant van Serhuizen en het dorp Serhuizen zelf. Nou, dat verzint het dorp, daar hebben ze hier voor strijden. Nou, dat is nog zoveel. Het plaatsen van zo'n tunnel, daar heb je best wat werk van, maar het kan wel vrij rap. Het is wat dat betreft een soort van puzzel. Die elementen die ben in de fabriek al aan maken en is de tunnel al als het ware inwanden zetten in de zin van alles past goed. Dus dat gaat op transport, gaat het hierheen, komt een grote kraan te staan en die monteert die elementen onwander en die worden dan onwander koppelen steeds maar. En dan kun je er als het ware doorheen rennen en dan moet het nog wel hier wat aanmaken worden dat er echt gebruikt worden kan. De tunnel is het pronkstukje van het hele Skieding-Uterwij project, maar er baat nog volle meer. Daarnaast hebben we ook de hoofdbaan, dus de Riewij Druut, asfaltdruut en dat soort zaken. En worden de Ovondes online, worden de kruispunten aangepakt. Dus het is nu een monsteractie die de komende 2 weken plak vindt. Daarom is de dijk tot en met 26 oktober dicht voor haar autoverkeer.